School-thuisroute. Pielhaas 7x11. Het is vandaag 13 november. Dit is het Peel en Maas Journaal. De Kastenrijse groep 7 leerlingen van de gefuseerde basisschool Eigenwijze in Oerlo fietsten gisteren samen met Veilig Verkeer Nederland de school-thuisroute. Deze route is speciaal voor de oud-leerlingen van de STEC om veilig naar hun nieuwe school te gaan en ook weer veilig thuis te komen. Dave van Boogaard, projectleider Veilig Verkeer Nederland, reed mee op de fiets van gedeputeerde Patrick van der Broek. Hij legt uit wat het project inhoudt. Nou, het project houdt in dat we eigenlijk in een lang traject samen met de school en gemeente hebben gekeken naar de verkeersveiligheid. In het kader van de fusie van de twee scholen in Kasterij en Oerlo. En vandaag hebben we een film gemaakt met kinderen over de meest veilige route van Kasterij naar hier. Omdat we toch het fietsen willen stimuleren, dat mensen toch zoveel mogelijk met de fiets naar school blijven komen. Tijdens de fietsroute werd aan de kinderen voor de camera van Veilig Verkeer Nederland gevraagd wat zij van een bepaalde verkeerssituatie vinden. Al deze beelden worden uiteindelijk gemonteerd tot een film. Nou, deze film wordt gemaakt om ouders te laten zien wat de meest veilige routes is, maar vooral ook wat voor kinderen knelpunten zijn die ze onderweg tegenkomen. Kunnen ze ook daar rekening mee houden. We hebben onder andere de Zandweg aangepakt. De Zandweg, daar schieten ze er vaak heel snel op en eraf. Dat is een heel gevaarlijk punt, vooral als je niet kijkt. We hebben een punt aangepakt bij een parkeerplaats, bij een groot bedrijf. Waar ze ook het leuk vinden om eventjes terugkomen van school om er even op te schieten en er weer de weg op te schieten. Ja, dat is ook vrij gevaarlijk. We hebben de kruispunten gepakt, met name bij de kerk in Kasterij. Dat is toch een druk punt. Veel vrachtverkeer, tractors komen erbij. En hoe kun je daar het veiligste oversteken? En ja, zijn we toch achtergekomen dat je eigenlijk wandelend over het pad moet gaan en niet fietsend over het zebrapad. Het was een interactieve tocht voor de leerlingen. Ze kwamen met hele goede oplossingen en ze waren zich ook wel bewust met handen uitsteken, achterom kijken. Dus ze deden het nou heel erg goed. Maar ik moet zeggen, als ouder fietsen we ook vaak. En je ziet ook heel veel goede dingen, maar je ziet af en toe van die kleine foutjes. En als ze daar nou hier op school aandacht aan geven, dan komt het helemaal goed. De 11e van de 11e is een datum die in de meeste agenda's van Vastelovend Limburg rood, geel en groen omcirkeld was. Voor de Pielhaas was het zelfs een nog meer bijzondere dag dan andere jaren. De vereniging bestaat namelijk 7x11 jaar. En met het startschot van het carnavalseizoen opende ook een bijzondere expositie. De expositie 7x11 jubileum van de Pielhaas is een expositie waarin oude medailles te zien zijn, oude kostuums te zien zijn. Veel foto's van de fotografen die ook in ons jubileumboek 7x11 staan. Foto's die daarin niet gebruikt zijn, die hier dan wel te zien zijn. Oude filmpjes van Circus Muk, oude foto's van 1939 tot nu. Er liggen oude kranten van vroeger van 1939 tot nu. En er ligt het jubileumboek 4x11, 5x11 en 6x11 nog bij. En nu dus, sinds nu net, ligt 7x11 er ook bij. Voor de Pielhaas een heel feestseizoen met veel extra activiteiten, waaronder het grote jubileumfeest op 28 november. Dan werd de Gulden Humor, de hoogste Limburgse vastenavondsonderscheiding, uitgereikt aan Frans Polks. Overdag een besloten gedeelte met een ontvangst in het gemeentehuis, een programma in de zaal van de Schouwburg en een diner in de Schouwburg. 'S'avonds een openbaar jubileumfeest voor alle inwoners, alle Pielhaas, Pielers en de vastenavondsvierders vanuit de hele regio. In de evenementhal mee te komen vieren. Daar hebben we een fantastisch programma staan. Een andere belangrijke activiteit in het feestseizoen is het LVK in de evenementenhal. Na 11 jaar weer terug in Venray. Nou, op 22 januari hebben we het LVK inderdaad in de evenementenhal. En ja, wat moeten we over het LVK vertellen? Daar wil iedereen bij zien. En wij wachten met smart tot de kaarten verkocht kan worden. De tentoonstelling is uitgestald in de publiekshal van het gemeentehuis. De expositie is te bezoeken tot en met 30 november, dus de hele maand november, tijdens de openingstijden van het gemeentehuis. Venray bloeit. Dat is al enkele jaren de kreet waarmee Venray de publiciteit opzoekt. Een instantie die al veel langer voor aandacht op onze gemeente zorgt, is het toeristisch-recreatief platform Venray. Tot voor kort meestal achter de schermen, maar daar komt nu verandering in.
Zo is onder andere de organisatiestructuur gewijzigd en is er een nieuwe voorzitter in de persoon van André Tonen. Toerisme en recreatie is een van de speerpunten van onze gemeente en neemt daarbij een steeds belangrijker plaats in. Tijd voor actie dus. Nu dat het platform een belangrijke economische pijler is geworden, vraagt het ook om een verdere professionalisering. Dat betekent dat we ook bestuurlijk het een en ander gaan veranderen. We hebben inmiddels de winkelmanager van het VVV bereid gevonden om voor ons als relatiemanager te opereren. Daarmee meteen een link gemaakt naar het VVV, want een andere stap is samenwerken. Samenwerken is dus heel belangrijk. Het toeristisch platform, voorheen naar buiten tredend onder de naam Rijk van Venray, is de belangenbehartiger voor de ondernemers als aanbieders en de VVV is dat voor de vragers, de toeristen en recreanten. En die zullen uiteindelijk iets van die samenwerking moeten gaan merken. Ja, ook een plusje. Door het samenvoegen van zowel de aanbiederskant als de bezoekerkant, de vraagkant, is het heel simpel. We willen eigenlijk naar één deur toe, naar één gezicht. Daar waar zowel de ondernemer op toeristisch gebied, maar ook de bezoeker op toeristisch gebied alles kan krijgen. Zowel voor informatie als eventueel het kopen van wandelkaarten en dergelijke. En natuurlijk heeft het vernieuwde toeristisch platform een ambitie. Denk onder andere aan wandel- en fietsroutes. We weten dat de bezoeker van Venray gaat zoeken op wandelen en fietsen. Dat is de top 3. Shopping ook. Wat wij willen gaan doen de komende jaren zijn alle wandelroutes en fietsroutes. Stel als ze nu een 1 ster stellen, willen we ophogen naar 3 sterren. Het waren voorheen allemaal losse wandelroutes. En tegenwoordig hebben we een wandelknooppuntennetwerk. En zo is er ook een fietsknooppuntennetwerk. En wat we willen gaan doen is ook een MTP-ATP-netwerk gaan maken. Zelfs kijken naar mogelijkheden om voor scootmobiel en rolstoelers iets toegankelijks te creëren. Op lange termijn moet je zelf denken aan het ondersteunen voor de ondernemers, maar ook voor de bezoeker van nieuwe toeristische plekken. Denk aan het ontwikkelingsgebied Ooiwansum. Dat gaat over een paar jaar gigantische mooie kansgebieden op toeristisch vlak. Maar niet alleen aan de consumentenzijde of vraagkant zal actie worden ondernomen, ook aan de kant van aanbieders gaat wat veranderen. Maar wat we ook willen doen, is daarvoor een masterplan schrijven. Niet maar lukraak, nee, het moet een gedegen plan zijn die de komende jaren staat. Andere ideeën zijn om voor de ondernemers te ondersteunen met sessies, kennissessies, inspiratiesessies. Ondernemers zullen dus op allerlei gebieden ondersteund worden door het toeristisch recreatief platform en samen met de VVV naar buiten treden onder de naam die al bij vele mensen bekend is. Tegenwoordig heten wij Venray Bloeit in toerisme en recreatie. Daarmee meteen aangestipt een ander samenwerkingsverband in heel Venray. Venray Bloeit inmiddels denk ik op algemeen wel bekend. Wij proberen gezamenlijk, en dan heb ik het over het centrum, dan heb ik het over wonen, werken, ondernemen, recreatie, sport, cultuur, bedenk het maar. Een doorsnee van de hele Venrayse samenleving om met z'n allen het merknaam Venray op de kaart te zetten. Dus we proberen zoveel mogelijk allemaal de naam Venray Bloeit te gebruiken als onze roepnaam. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Zaterdagavond om 7, 9 en 11 uur kunt u kijken naar een documentaire van Marijn Poels. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht koelt het af naar 6 graden. Het blijft droog en helder. In de ochtend zijn er wat opklaringen en 's middags raakt het bewolkt en de temperatuur komt niet hoger dan 12 graden. Zondag zijn er perioden met regen en wordt het circa 16 graden. Ik wens u een heel fijn weekend en graag tot dinsdag.